Dag dames en heren, welkom bij een extra lange uitzending van Tour de Zeelanden. Dat allemaal in verband met de komst van de Tour de France naar Neeltje Jans. De tweede etappe van de Tour met start in Utrecht en de finish op Neeltje Jans werd vandaag gewonnen hier op het Werkeiland door de Duitse sprinter André Greipel. En de nieuwe leider in het algemeen klassement heet Fabian Cancellara en hij komt uit Zwitserland. En in deze uitzending gaan we terugkijken op de dag van vandaag en we beginnen met wat reacties. Hey, Christy. André. Bedankt. I would like to eat now something. Thank you. Eine Frage bitte. Wie war es um zu gewinnen in Zeeland? Congratulations, Greipel. Thomas, jouw ploeg gelijk een overwinning binnen, dat lijkt me heerlijk. Natuurlijk, ja, dat is de beste manier om te starten. Dat haalt direct de druk toch weg. Dus ja, we hebben er nu één en hopelijk komen er de volgende dagen 2 of 3 bij. Hoe was het vandaag, die etappe richting Zeeland? Vooral heel nerveus. Ik ben zelf ook al gevallen, zonder erg, maar dat is de koers. Hè. Ik denk dat ze een stuk of 7, 8 keren toch tegen de grond zijn gegaan. Dan beginnen het te scheuren en dan krijg je allemaal verschillende groepjes. Dat is koers hier. Gele trui vandaag in handen in de ploeg. Hoe is dat? Ja, heel mooi. Ik heb het nog niet gezien, maar nee, super mooi natuurlijk voor de ploeg, de sponsor van Fabian. Gele trui te pakken. Gisteren hoopten we natuurlijk met z'n allen op en net een paar seconden niet gelukt. En nu wel, dus dat is wel heel erg gaaf. Lastige etappe vandaag? Ja, heel lastig. Het was gewoon heel nerveus de hele dag. En toen met die regen erbij, die hoosbuien, werd gewoon heel glad op rotondes en de waaiers erbij. Dus het was een hectische dag, maar goed, mooi dat we nu in het geel zijn en ik ben de dag ook redelijk doorgekomen. À ta santé. À la Zélande. Are you satisfied, Mr. Prudhomme? It's a very good wine to end a great day, a race of cycling. From Utrecht to Zeeland. It was a great fight. One of the most powerful fights on the second day, on the history of the Tour. 5 years ago, when we went through Zeeland, we had the idea of coming back with a finish. The finish line is completely new in the history of the Tour. The win was there and the champions were there. So yes, a great day. You wanted wind? You got wind. I love the wind. And the sea. And the sea. Yes, it was a great day. I'm very, very satisfied. Bent u ook tevreden, meneer De Reu? Dat kun je wel zeggen, zeker als je Christian Prudhomme hebt gehoord. En het is even spannend geweest toen het onweer was. Ik dacht, oei, nou rent alle publiek weg. Want het was toch wel beestenweer. Maar gelukkig klaarde het op, precies op tijd. En hadden de renners, ik denk ergens in de buurt van Rotterdam, dat slechte weer. Dus het was eigenlijk precies dat scenario wat we wilden. Ja, daar kun je alleen maar hartstikke tevreden mee zijn. Er gebeurde natuurlijk nog veel meer vandaag, want bij de finish van een toeretappe komt ontzettend veel kijken. Bijvoorbeeld hier in het finishgebied. We gaan terug naar vanmorgen vroeg. Neeltje Jans wordt dan omgetoverd tot finishlocatie. 5 uur vanochtend. Er wordt druk gebouwd aan de tribunes voor de VIP-gasten bij de finish. Er moet nog een hoop gebeuren in het finishgebied. En de Fransen nemen Neeltje Jans langzaam maar zeker over. Understand? Er wordt in een paar uur tijd een compleet dorp uit de grond gestampt. Ook de Franse tv arriveert vanuit Utrecht. Het is inmiddels 8 uur als het podium is opgebouwd en het finishgebied meer en meer vorm krijgt. 24.000 mensen kunnen op Neeltje Jans de finish bekijken. En dan moet je zorgen dat je op tijd bent om een mooie plek te hebben. Ja, een supermooie plek. Ja, als het al een keer gewild. En nu kan het eindelijk, dus fantastisch. Hoe laat was je hier? Ja, hoe laat zal het geweest zijn? 6:15. Maar dan heb je ook wat, hè? Zeker weten. Alles voor een mooi plekje, hè? Ja, wij dachten dat we moesten lopen vanaf de rotonde. Maar we konden doorrijden met de auto en dat was niet verwacht, nee. Is dit een droomplek? Ja, dat is een fantastische plek inderdaad, ja, op de finish. Dan gezien dat we daar ook konden plassen hierachter, dus dat komt helemaal goed. Mesdames, messieurs, bonjour, bienvenue en Zélande. Rond 8:30 worden de medewerkers in het finishgebied nog 1 keer gebriefd. En als er dan ook echt fysiek een streep is getrokken op Neeltje Jans, kan het lange wachten op de renners beginnen.
De Tour de France wordt in 190 landen op televisie uitgezonden en betekent dat er technisch een heleboel uit de kast getrokken moet worden. Het Topshuis deed vandaag dienst als perscentrum. Dit is het domein van de televisiejournalisten. De ene omroep, zoals de Italiaanse, doet hier de live-uitzending. Maar vooral veel straalwagens zien we hier die beelden van Zeeland en van Neeltje Jans in al die landen uit kunnen zenden. In 190 landen wordt de Tour de France uitgezonden. En er zijn heel wat straalwagens nodig om dat voor elkaar te krijgen. En bij al die wagens horen natuurlijk ook journalisten. En die zitten hier, in het Topshuis. Wat vinden zij eigenlijk van Zeeland? I know it by video. I know the wind here is very, very big, quite strong. Yeah. Do you like it here? Yeah, it's not bad, but a little bit cold, you know, because it is very hot in Utrecht. Then we came here, we found it very cold. Yeah. Leider müsste es eben das Wetter besser sein heute. Ja. Hätte es dieser Platz verdient, dass heute so wie nicht so heiß wie gestern, weil ja immer Wind kommt, aber etwas Sonne wäre schön gewesen, hätte dieser Platz verdient heute. I used to live in Belgium a few years ago, so we came up to Holland fairly often, and yeah, I know it's pretty windy, blowy. It's going to be a good race today, I think. Yeah, nice place for a finish. Yeah, I mean it's obviously getting windier as we speak, and the rain's coming down as well, so I think it could be quite dramatic. Yeah. Maar de journalisten zaten lekker droog en werden getrakteerd op een typisch Zeeuwse maaltijd. De journalisten worden prima verzorgd. En als je uren moet wachten tot die renners eindelijk komen, ja, dan maak je van de nood een deugd. Heerlijk. Er waren vandaag duizenden toeschouwers aanwezig langs de route. U heeft het kunnen zien in de beelden. Het was ook bijvoorbeeld druk hier in het finishgebied. En om alles in goede banen te leiden, heeft de gemeente Veere een informatiecentrum ingericht. Nou, we zijn hier een paar dagen geleden begonnen om een productie te bouwen.